What to do without you? What you think I do to me if I don't live with you? What to do, have to do without you? You're my all-star. All-star. Hoeveel bent er? Je bent 12. Ik ben 14. Met toen we 2 dagen geboren. Maar er zijn 12 jonge barkjes. En hoe bijzonder is dit? Nou, dit is haast nooit meer. Moeten net. Want hoe is dit eerst zo begonnen voor je? Het is de eerste gebrand. Hebben we 4 barkjes gekocht. En ja, die hebben de winter al hier naar de slag dienen. Nou, dan hebben we weer hier erop wefjouw gekocht. Nou, de hak voor zijn, daar heb ik 12 horen. Daar heb ik een beer bij gehad. En die heb ik net naar de slag daar. Nou, en dit is het resultaat. Nou hebben we hier Karin. Ja? Dat is net alles. Nee. Daar in de orenkarren daar zit nog een je barig mee 8 jongen. Nou, kom maar. Zit ik hier mooi wat doorkleuken tussen? Ja, dat is een bruin. Dat, ja, het komt je net heel rasuur. Dat, ja, wat is er zo mooi, jongen? Dat kan ik net uitlezen. Het leeft altijd. Het is altijd warmer. En nou, wat maak je er mooi? Zie, kom aan te keep. En zelf een peer hoor en peer te keep.